Okay, guys. Hi, guys. Today I'm gonna prank my sister. Vandaag ga ik mijn sessie prank. Exclamation. Say love band. Ik denk dat een paar video's dit zou je niet doen als jullie het gaan kijken. Ik wil je appreciate en dank je. Ja. Oh my god. Mijn sessie prank. Ik kan reaction is nou idee. Maar ik bedoel, misschien nou hier niet zo. Ik heb voor niet op moest het altijd die liken. Ik ga naar de raas. Oké, jullie. Ik ga naar de raas. Sorry jullie. Ik ga naar de raas en die gaan niet blijven prank op mijn sessie. Dus echt zo raas en niet zien. Dat is precies op paarden. Dus ik ga naar de raas. Ja, maar ik ga zien die hond. Die paarden die uitgebreken in die honden, breek die paarden. Want hij haat pijn, want hij bijt die hele tijd die paarden. Zo. Echt. Dus die. Hoor dat je hier te mijn hebt. Niet. Niet meer horen. Space. Ugly, ik kan niet al. Ugly. Hoi. Check it. Eigenlijk heb ik nog een switch. Zo. Killen. Dat was mijn sessie. Oké, dat was mijn sessie. Ze kijkt dan video. Ze kijkt dus die video. Extra bang. Oké, als jullie kan like en subscribe. Smash it. So we gaan deze prank smash. Mensen. Oké. Nou. Even kijken. Nou. Stek niet te lekker. Schoila! Jen van die paarden! Die paarden uitgebreken in de jas. Dan jasscholen. Kom! Kom, actually, school like Jokie. Kom. Actually, kom.